zo de drang, ja, waar, de drang dat ze aan de boom mee wil. Ja, maar als dat niet meer kan, als we dat altijd gewend is, Ja. dus ook sneeuwen. Ja, maar dat zeggen, het is nou, en gisteren was mijn middelste dochter hier, want ja, mijn kleindochter is vandaag ook jarig en we hebben gisteren allemaal tractaties gemaakt. En zij heeft heel veel in de hondenwereld gezeten naar die anderen. En ze zeggen wat mam zeggen, dit is niets meer. De rest is bruin. Ze gaat niks anders dan dingen zoeken onder het bureau. Allemaal in de hoek staan. En dat is niet alleen van nu hoor. Dat is al een tijdje. En de laatste tijd, de laatste weken, opstaan, weer lopen, dan weer liggen, dan weer lopen. En dan gaat ze in de hoek weg en dan gaat ze achter de bank, wil ze achter de bank gaan. En, dat betekent en ze loopt met die staart iedere keer helemaal normaal is de staart, vroeger had ze de staart omhoog. Nou is het, als ze loopt dan gaat de staart steeds verder onder de buik, heel strak. Dat betekent de pijn net zwaar. Ze heeft gewoon heel veel pijn en we hebben al gezegd, het mag er veel heen. Maar ja, ze is nou een jaar, het is nou oktober nou een jaar geweest, dat ze nou aan de pijnstillers is. En we hebben daar intussen al met jullie die allemaal verhoogd. En ze heeft nou laatst een spuit gekregen, een spier, om een spier te misschien was dat nog een optie, omdat het toch nog een beetje, maar het is nou ook de vijfde, dan is het een maand geleden, maar de Aria had dat toen gezegd. Ja, het is natuurlijk niet meer zo rond dat ik denk van hup, het is 13 jaar, dus het is gewoon een oudje, dus het is heel rustig mee aan doen. En dat hebben we dan ook wel gedaan, maar ja, het is... Ja, maar dat verhaal heeft dat zo wat en eerst gewoon continu pijn en nu is het echt niet lekker. Nee, echt niet. Nee. Nee, maar ze piepen constant en dat... daarom zeg ik gewoon. En gisteravond waren we met surprise bezig en Renate zei, nou, zijn mam zegt, ik kan niet. Eigenlijk gaan we dat dan op de vrijdag willen doen, dat dat elke vrijdag haar verjaardag is. Ja. En ik zeg ook, nou ja, proberen. Maar ja, nu heeft het dit. Dus ik heb er vanmorgen opgebeld. Ik zeg, sorry Renate, ik zeg maar, ik laat het deze niet 2 dagen met zoveel pijn lopen. Ik zeg, dat doe ik niet. Ik zeg ook, want dit is gewoon niet meer menselijk of dierlijk. Ik ga gewoon niet meer. Wat moest je van met de wind? Van de wind. Dus was ik toen rollen gaan. Dus het is heel erg nu. Maar ja, we hadden dan eigenlijk gepland op vrijdag, maar ja, dus nog een keer toch wat eerder gewonnen. En dat verlicht ook zelf, oké.